ben Richard Hartensveld van Kwekerij De Kabel uit De Lier. We zijn een trostomatenkwekerij. En we telen op totaal 18 hectare trostomaten in 5 verschillende soorten. De marktsituatie is 2015 over het algemeen goed geweest, maar de laatste 4-5 weken is het door heel veel aanvoer uit Marokko, Spanje, Italië, is de markt ver weggezakt. Het lijkt erop dat dit nu een beetje op begint te pakken en dat is ook wel hard nodig richting de kerst, wat toch over het algemeen vraag weer. Ik hoop dat doorzet en dat we nog een paar leuke kerstweken tegemoet gaan. Ik denk dat voor heel veel segmenten geldt, zowel voor paprika, tomaat, komkommer, aubergine, dat het voorjaar en de vroege zomer matig waren. De maanden vanaf half augustus, september, oktober waren erg goed en hebben het jaar eigenlijk gemaakt. Verwachting voor 2016, we zien dat er veel geschakeld wordt richting kleinere soorten, smaaktomaatjes. Aan de andere kant de tendens juist van middeltomaten naar grove trostomaten. Ik hoop dat het doorslaan naar grof, dat niet een te groot nadelig effect zal krijgen in de trostomaten komend jaar. Aan de andere kant is het ook nodig dat de afnemers zien dat middeltrostomaten ook daadwerkelijk een meerprijs nodig hebben, willen mensen ze blijven telen. Want je produceert minder kilo's en minder kilo's betekent dat je meer per kilo moet krijgen om hetzelfde rendement te halen. In tegenstelling tot begin jaren 90, toen we in de waterbomschandalen zaten, kunnen klanten nu kiezen voor lekkere tomaatjes. Toen hadden ze die keuze niet. Nu zijn er volop heerlijke tomaatjes beschikbaar. Dus het excuus van een consument om te zeggen van ja, maar er zijn waterbommen, dat is er niet meer. Want ze kunnen volop heerlijke, smaakvolle tomaten kopen. Wij zijn binnen dit bedrijf nu met de belichting gestart met iets meer mini cherry tros en iets meer bliss. Ten koste van cocktail tomaatjes, daar zijn we iets in teruggegaan, omdat het binnen Prominent verder groeide. Dus hebben wij besloten om er iets in terug te gaan. En de andere tuinen, de onbelichte Capricia blijft Capricia. En de onbelichte kas hiernaast, daar blijven de soorten ook gewoon staan zoals ze er nu staan. Dus daar zijn geen veranderingen in. We hebben een dozenvouwer bijgekocht. Omdat we steeds meer 3 kilo doosjes maken en daghandelsproducten verwerken. Werd die verwerkingslijn die meer gericht was op DC leveren. Was niet meer helemaal geschikt en hebben we besloten om die te vervangen en aan te passen.